Wat kan jij doen? Ik wil met jou mee. Ik wil samen mee naar dat dorp gaan. Samen even hier op dat kerkhof gaan liggen. Lach toch maar op, ja. Maar lach ik het toch niet, joh, wat Fabrice. Jij weet toch dat jij het enige bent voor mij. Dat weet jij niet, toch? Zie je eens? Wat is dat? Dat is het contract van de volière. De ene helft van mij is voor haar en de andere helft van haar is voor mij. Vanaf nu zijn we een partners, Fabrice. Dan ik volgend jaar 50 jaar. En deze, dat is ons kinderke, dat hebben we samen opgebouwd. Dat wil je het toch niet zomaar kapot laten gaan. Fabrice, je weet toch dat jij de enige bent voor mij. Waarom bedreigt mij dan mijn ex? Ja, ik weet dat is stom geweest. En ja, ik verdien een pakje geslagen. Zeg, stel je nou voor. Ik kan er niet aan denken. Wat? Stel je nou voor dat er nog een kindje van komt. Ik ben op die 20 jaar en maar 2 keer van de grond geweest met Claudia.